Hallo allemaal en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe Euro Truck Simulator aflevering, jongens. Ja, tegenwoordig zit ik ook heel veel te livestreamen, maar die 10 delen die gaan er toch nog komen, hè? Die 10 delen gaan er komen, jongens. Nou, we gaan even kijken. Ik kan het op deze, kan ik dat denk ik niet vinden. Nee, ook kan het wel vinden trouwens. Ik zoek eigenlijk een dealer, geen drugsdealer, maar een autodealer. Moet even kijken, ik moet eventjes terug, denk ik, hier naartoe. En dan gaan we even kijken waar we ergens een autodealer of een vrachtwagendealer kunnen vinden. Dat is als het goed is bij hier ook, bij vrachtwagenbeheer, trailerbeheer, garageaankoop, garagebeheer. We moeten hier bij truckdealers wezen natuurlijk. Stom van me, hè? Stom van me, jongens. Waar is er ergens een truckdealer, jongens? De truckdealer in Hamburg. Daar gaan we even kijken. Deze functie is alleen beschikbaar voor vaste klanten. Zo, je moet op zijn minst 5 trucks bezitten voordat je online trucks kan verkopen. Jeetje, dus dan kan ik helemaal daar naartoe. We gaan even hier gaan kijken. Bij de... Dan gaan we gewoon hier een beetje in de buurt doen. Hè. Bezoek de dealer. Wil je echt naar Rotterdam afreizen? Ja, ik wil naar Rotterdam afreizen. Even kijken, een postfiet. Oh, je kan hier ook gewoon auto's kopen. Leuk. Eeuwheelwaarde. Adviesprijs. Kijk nou, jongens. Je kan allemaal verschillende... Oh, wat is dit voor ding? Mercedes-Benz. Dat hebben we nog niet, hè. Mercedes-Benz, maar ja, die kost 184. Kost die. Hij is wel ontzettend mooi. Mercedes-Benz. Dan hebben we nog meer. We hebben nog deze. Die is 198 zelfs. Die is nog duurder. 510 pk. Motorkoppel. Versnellingsbak. En een Dark Settler Lock. Mooi. 4x2. Deze is pas beschikbaar vanaf level 16. Dus die kunnen we nog niet kopen. Die kunnen we nog niet kopen. Deze kunnen we ook nog niet kopen. Die kunnen we ook nog niet kopen. Die kunnen we niet kopen. Die kunnen we wel kopen trouwens, deze. Maar die vind ik niet zo heel erg mooi. Ja, sorry, ik vind hem niet mooi. Nee, ik vind hem niet mooi. Dit is een Mercedes-Benz. 118. Die vind ik ook niet. Dat is een autootje. Oh, daar staat niet op dat je adviesprijs 51, maar hier staat bijvoorbeeld op level 14. Dus deze kan ik wel kopen. Ik zou zelfs een auto kunnen kopen. Die auto zou ik nog zelfs kunnen kopen. Postfiet zou ik... Oh, nee. Only available truckers. Oké. Hey, een bus. Dat is gaaf. Wauw, een bus. Ik kan gewoon een stadsbus kopen als ik wil. 100% elektriek. Mooi. We gaan zo eventjes terug. Ik ga heel even kijken. Wil je de truck die ik wil laten? Ja. Ik wil eerst eens kijken wat voor auto heb ik momenteel. Momenteel heb ik dus... nee, niet die auto. Deze heb ik momenteel. Dat is dus de DAF 2021. Die heb ik. Nou, die ga ik niet verkopen. Want ik wil voorlopig wil ik nog eventjes trucks hebben. En ik ga het niet een truck wegdoen en dan weer een andere truck ervoor terug doen. Dat is gewoon zonde. Ik wil even zoveel mogelijk truckjes wil ik er hebben. Ik wil die auto wil ik ook later nog wel een keer gaan kopen. Dan kan je gewoon met een auto kan je gewoon, in spel spelen, rijden. Dat is ook leuk. Maar momenteel wil ik alleen maar vrachtwagens hebben. Nou, ik heb dus een DAF. Dus dat zou in principe, zou dat wel kunnen. We gaan even naar Nederland. Ja, je kan ook, wat was die? Die was Iveco. Maar hier ken ik dus nog niet online. At least 5 wagens moet ik hebben. Zullen we het doen voor de grap? Zullen we voor de grap naar... Waar was het? Hamburg. Hamburg, ja.
Ja, ik wil dat eigenlijk wel. Nou, dat is eigenlijk hetzelfde allemaal, hè, jongens. Allemaal hetzelfde eigenlijk een beetje. Oh, hier heb je meer auto's. Iveco, die vind ik niet mooi. Nou, die vind ik niet mooi. Die vind ik ook niet mooi. Die vind ik wel echt bruut. Die is echt wel mooi, hoor, die Iveco. Oh, mooi ding, hoor, hé. En die kunnen we allemaal weer niet kopen. En die vind ik nog eens mooi. Die is pas bij level 14 beschikbaar, maar die vind ik echt niet mooi. Oh, ik heb geen ruimte meer in mijn garage. Dus ik moet eerst weer een garage kopen. Ah, dat gaat dus niet. Nou, dan gaan we hem verlaten. Ja, ik wil hem echt verlaten. Ik mis dus een garage, jongens. Garagebeheer. En ik kan voorlopig kan ik. Oh, jeetje. Oh, dan kan je dus twee extra. Ik kan hem dus uitbreiden, dan kan ik er nog twee bij hebben. Zullen we dat doen voor 1880.000? Ja, doen we gewoon. Kijk, nu hebben we er gewoon twee. Oh, gaan we nou weer doen? Jongens, ik heb mijn garage uitgebreid. Ja, drie heb ik er nou. Oh, mooi hoor. Ik heb er nu drie, jongens. Geweldig. Ja, nou weten we het wel. Nou weten we het wel, jongen. Nou, dan gaan we weer naar Truck Deals. En dan gaan we weer naar Hamburg. Hamburg, juist. Koop online, dat kan niet. We gaan naar de dealer zelf toe in Hamburg. En ik dacht dat je dan. Ik wil graag zo'n Iveco hebben. Die kan je ook weer kopen. Die is wel heel erg mooi hoor. Maar die kan pas bij level 16. Die kan pas level 16. Ja, deze, maar dan. Nee. 450 pk hebt hij. 450 pk. 310. 450. 450. Hoeveel heb mijn truck eigenlijk, jongens? Hoeveel zal mijn truck hebben eigenlijk? 450? Is dat 450? Ja, ik ga heel even praten. Vrachtwagenbeheer. Wat heb mijn truck eigenlijk? 449 pk. Dus dat is echt niet heel erg veel of zo. Ja, dan zou ik dus eigenlijk nog eventjes wat terug. 449. Nou, dan gaan we nog eens een keer Hamburg bezoeken. We gaan nog een keer Hamburg bezoeken. Ja. Kijk die, maar dan kan je pas bij level 16 doen. 450. 450. Ja, die zou je kunnen kopen, maar dat vind ik nou niet echt. Nou, ik vind het niet. Ik vind het eigenlijk niet zo relevant eigenlijk. Level 16, hè, zei die, hè? Die. Die had 450, die. Kijk, dan ga je er wel op vooruit. Maar die is pas beschikbaar bij level 16. Dus dat is wel heel erg jammer. Gaan we eens even bij. Ja, DAF heb ik eigenlijk al. Vind ik nou niet echt zo heel erg relevant. Renault. Ja, dat vind ik Volvo. Laten we eens even kijken bij Volvo. Bezoek de Volvo dealer in Landantaan. Die is allemaal hetzelfde. Die post-ad dingen. Dat vind ik nou allemaal niet zo irritant. Wow. Maar ja, daar heb je level 18 nodig. Die is wel heel mooi hoor, die Globetrotter. Oh, wat een mooi ding. Ik denk dat ik die later ga kopen. Maar dan moet ik eerst even zorgen dat ik wat meer. Dit is de Globetrotter XL. Dus de ene is 18. De Globetrotter. En de andere is level 20 of zo. Zoiets, denk ik. Zoiets.
De Globetrotter. Globetrotter XL. Die is pas beschikbaar bij level 18. En die is 292.835. Mooi. Wat was die hele grote Globetrotter? Die wil ook. Oh, dat was deze, level 20. Hoeveel pk heeft hij eigenlijk? Kijk, want die heeft maar 600. Die heeft gewoon 700 pk, hè? Classic Globetrotter XL. Die is beschikbaar bij level 20. En die is 252, punt, punt, punt. Ja, was het maar zo wil. 471. Nou, dan weten we dat. In ieder geval. Die is wel heel mooi hoor. Het is de Volvo in Londen. Nou, fantastisch. Dan weten we dat. Prachtig. We weten in ieder geval genoeg, jongens. Ik ga nog geen auto kopen. Want ik vind het eigenlijk zonde om nou een auto te kopen. Kijk, 400. Oh, wacht even. Shit. Nou heb ik niet gekeken hoeveel pk. Hoeveel pk was die ook alweer? Londen. Wat was die? Even kijken. Ja, we gaan even naar Londen. Londen. Die was 600 pk. 600 pk. En die andere die was. Die is gewoon 700 pk. 700 pk. Kijk, ja, als ik dan dat doe, dan heb ik toch wel weer aardig wat. Maar die pas level 20 is die de pas, jongens. Level 20. Dus dan moet ik heel even sparen. We gaan even naar vrachtwagenbeheer. En dan zien jullie hier 449 pk. Dus ik ga er echt wel op vooruit als ik die andere grote die Globetrotter koop. En ik zou eigenlijk liever die Classic willen hebben. Die Classic is wel heel erg mooi natuurlijk, hè jongens. We gaan hier even uit. Zo, en we zitten nu bij level 13. Dus ik moet nog eventjes voorlopig, zou ik toch nog even moeten sparen. 7 levels zou ik omhoog moeten. Dus ja, dat is eigenlijk hetgene wat ik voorlopig wil gaan doen. Ik ga heel eventjes kijken en dan spreek ik jullie dadelijk weer. Tot zo. Nou jongens, ik heb weer een nieuwe auto ben ik aan het kopen. Ik ben nog wel even wat details aan het maken. Dus dat gaan we even doen. Even kijken. De standaard Giga Space. Die is niet mooi. Exclusief. Kijk, dit ziet er wel een stuk mooier uit, hè. Dit ziet er echt mooi uit. Oh, kijk eens wat mooi. Ja, deze is echt beautiful. En dan doen we die. Gaan we even kijken. Ja, natuurlijk gaan we weer een gele nemen, hè. Natuurlijk gaan we geel nemen. Ja, dit is ook wel heel erg vet, hoor. Hey. Deze is ook wel vet, hoor. Hey. Wat is dit dan? Dit is zilverkwee. Nee, die is niet mooi. Oh, kijk eens, jongens. Dit kun je ook allemaal veranderen. Wacht even. Als ik dit nou eens zo doe en dan die zo. Maar waarom doet hij dat dan niet? Hij zegt dat je hem aan kan passen, maar je kan hem niet aanpassen. Raar. Dit is heel vreemd. Nee, dat lukt niet. Waarom kan je dat dan niet aanpassen dan? Ik kon hem daarnet kon ik hem aanpassen. Dit en maar dan kan je niet. Zeg maar. Kijk, bijvoorbeeld dit. Dit kan je wel aanpassen. Maar dat vind ik dan weer niet mooi. Ik vind deze wil ik graag aanpassen. Kijk, maar dat. Deze kan je dan weer niet aanpassen. Dat vind ik dan heel raar. Waarom kan je dit niet aanpassen? Waarom?
Moet toch kunnen? Oh, wacht even. Ik zie het al. Kijk. Wauw. Even wat meer kleur. Meer kleur op de wangetjes. Kijk. Dat is wel heel erg. Ik wil hem eigenlijk mooier hebben. Hè? Ik wil hem eigenlijk. Nee, niet zo. Dit is goudachtig, maar ik wil niet echt goud hebben. Ik wil meer geel hebben. Hoe krijg ik hem nou meer geel? Als ik hem nou eens wat meer die kant op doe. Zo. Kijk jongens. Oh. Dit is wel heel mooi hoor. Dit is wel heel vet. Ik heb ook zo'n hele rare gloed hebt hij ook. Prachtig. Ja. Zo wil ik hem hebben. En dan die. Maak ik. Oh, dat is die gloed. Dat is die gloed, jongens. Dat is die gloed. Aha, wacht even. Kijk. Wauw. Als ik dit nou ook die kant op doe. Die. 5700, 100, 5700, 100. 57. Oh, wacht even. 57. En 100. Ja, maar dan krijg je een hele rare kleur, joh. 5700. Oh, 100, 100. Ja, 57. Ah, dat heb ik dus verkeerd gedaan. 57. 57. 57. En dan hier ook 100. En hier ook 100. Kijk. En dan heb je niet die kleur. Dan zou ik hem eigenlijk iets groener moeten maken of zo. Kijk, dan krijg je dit, hè. Oh. Ja, je moet het ook niet overdrijven, want anders dan wordt het niet echt mooi. Dit is wel heel vet, hoor. Als ik dit nou eens met oranje bekleed. Nou, dit is echt te veel oranje. Kijk, dit vind ik wel echt heel erg mooi. Wauw! Dit is wel echt heel vet, hoor. Oké, en dan krijgen we die. En dat maken we blauw. Wat krijgen we dan? Wauw. Ik vind hem wel mooi hoor. Die strepen erop vind ik ook wel heel erg vet. Het is jammer dat je die strepen niet kan veranderen naar een andere kleur. Maar dit is wel heel vet hoor. Even kijken of we dit ook kunnen veranderen jongens. Wat kunnen we nog meer veranderen aan het spel? Oh, alsjeblieft, ga niet vastzitten. Oh, ik wil zeggen, hij wou weer bijna vast gaan zitten. Kijk, hier zo'n stang ervoor. Dakbeugel, accessoire ruimtes. Hier een mooie zwaailamp erop. En dan doen we hier ook doen we zo'n mooie dubbele klakson erop. En dan doen we hier ook doen we die erop. En eigenlijk zou dan deze, die zou dan ook die moeten doen. Of die is eigenlijk nog mooier. Nee, die vind ik mooier, die vind ik mooier. Dan ben ik alleen mijn klokson kwijt, dus dan doen we tunde. Ja, mooi hoor. Twee klaksons erop. Een ding is en oh nee. Dat is die van 900.
Die is die, je moet die, die zwaailamp opkomen. Kijk. Dan doen we hier nog. Ja, dat is goed. Perfect. Mooi. Ziet er mooi uit. Gaan we naar accessoires. Hiero. Een mobiele telefoon houden. Een Hiero. Line-up. Voor 1 eurotje. Ja, doen we hier nog wat leuke accessoires. Dit is trouwens Mercedes, jongens. Mercedes. Hebben we geen Mercedes? We hebben geen Mercedes. Oh, hier wel. Mercedes. Kijk. Eentje. Hier ook doen we die, die Eurosmurf. Sharf. Eurosmurf noem ik hem. Mini Sharf. Trucker. En dan hier Legend. En Hiero en wat doen we nog meer? Eurotruck Temperament. Juist, kijk, die is mooi. Eurotruck. En eigenlijk die Truckers MP die zou ik nog willen hebben, maar die kan ik even niet vinden momenteel. Truckers MP. Vlek hier al een eentje van de Truckers MP hadden we er eentje. Truckers MP. Nee, Mini Sharf. Man. Maar ook een truck. Eurotruck. Nou, vind ik eigenlijk wel mooi zo eigenlijk, jongens. Als ik dit er nou allemaal weer bij doe. Juist. En dan zeg ik kopen. En kan ik hem kopen? Ja, ik kan hem kopen, jongens. Naar Rotterdam, hè. Naar Rotterdam wil ik hem hebben. Ja. Selecteer alsjeblieft een beschikbare garage om door te gaan. Nou, hij is toch in Rotterdam. Garage Rotterdam, oké. Okay. Wat gaan we nou krijgen? Rotterdam. Nou ja, nou heb ik alles netjes gedaan. Ik heb die, die kaart heb ik. Die kaart heb ik netjes gedaan. En ik heb hem gekocht, jongens. Oh, ik heb hem gekocht. Oh, wat mooi. Ik heb een nieuwe truck, jongens. Ik heb een nieuwe truck. Ik heb een nieuwe truck gekocht. Kijk eens, jongens. Wat een paradepaardje. Zo, nou kan ik mensen in dienst nemen. En dan kunnen die lekker met die oude truck van mij rijden. Dit is wel heel erg gaaf voor, jongens. Prachtig. Oh, wat is die prachtig, jongens. Oh. Wat een mooie truck, jongens. Ja, ik wou deze toch nog kopen, hè. Gewoon als hebben dingetje. Ik wou hem graag hebben. Kijk eens, jongens. Oh. Mooie truck. Dit is mijn nieuwe pronkstuk, jongen. Mijn nieuwe pronkstuk, jongens. Oh. Wat is die mooi. Wat is die mooi, jongens. Wat is die mooi. En ik heb een nieuwe truck, jongens. Moeten we eigenlijk even kijken of we ook nog een oplegger kunnen kopen. Dat zou wel heel erg leuk wezen. Als we ook een oplegger kunnen kopen. Want we moeten eigenlijk dus weer een trailer kopen. Trailerbeheer. De garagebeheer, truckdealer, trailerdealer. Dan, hier moeten eigenlijk hiervoor moeten we ook weer een. Ja, moeten we ook weer een nieuwe truck hebben, hè, jongens. Een nieuwe truck. Wat kunnen we kopen? Deze. Zo. En dan kunnen we verder niks aan klooien. Nee, daar kunnen we niks aan klooien. We kunnen hier niks aan klooien, toch? Nee, we kunnen hier niks aan klooien. We kunnen niet... jawel, we kunnen hem configureren. Jawel. We kunnen hem wel configureren. Maar er staat voor mij nog niks op. Deze.
Ja. Die. Wat is dan het verschil? Oh ja, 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 gesloten. Ja, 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 ja. Ja, dat is eigenlijk wel mooi. Nee, dat vind ik niet echt mooi ook. Ja, wat is het verschil tussen dit en dit? Ja, nou, ik vind dit eigenlijk wel mooi hoor. Ik vind deze eigenlijk wel mooi eigenlijk, jongens. Een drieasser. Een drieasser en gespreid. Een drieasser zo. Die hebben we trouwens al. Ja, nee, dat is goed. En dan gaan we even kijken. Kunnen we een beetje lakken en lakken en plakken? Juist. Te veel groen. Hij zou iets lichter moeten. Kijk, zo ongeveer. Dat zou mooi wezen. En dan die accessoires erop kopen. Wat kunnen we van qua accessoires erop kopen? Oh, ja, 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 ja. Oh, die is mooi. Die is mooi, jongens. Die is mooi, jongens. Oh, die is echt mooi. Die hier, oh. Een palletkist. Oh, dat is ook mooi, hoor. Oh, beautiful. Beautiful, jongens. Hij is echt beautiful. En hier, oh, dat kunnen we hier doen. Kopen we hier ook dat. Doen we ook zo. En dan doen we, die doen we de palletkist er ook onder. Prachtig. Bevestigen. Juist. Die willen we dus hebben. Waar wil ik de trailer opslaan? Ik wil de trailer opslaan in Rotterdam. Oké. Kies een garage om verder te gaan. Rotterdam. Juist, oké. Ja. En we hebben ook weer een nieuwe... Ja hoor, we hebben ook weer een nieuwe gesloten oplegger gekocht. Oh. Die hebben we ook, jongens. Die hebben we ook. Rijden. Ik denk dat deze nog steeds bij de Iveco... Of bij de Iveco, bij de Mercedes die er staat. Dus die gaan we ook... we gaan even kijken, we gaan even terug en we gaan even terug naar de wereldkaart. De wereldkaart, waar is de wereldkaart? Hier is de wereldkaart. Waar is mijn garage? Mijn garage is hier, oh. Toch of niet? Waar is mijn garage dan? Hoe kan ik hem nou terug naar de garage rijden? Waar is mijn garage, jongens? Help. Ik kan mijn garage niet vinden. Vrachtwagenbeheer. Kijk, zie je, dat is mijn autootje nou. Mooi, hè? Fantastisch. Verhuizen, verkopen. Twee trucks en twee trailers. Maar hoe kan ik nou zeggen van... dat ik die trailer erachter wil hebben. Nee, niet verkopen, besturen... dat is die andere. Maar hoe kan ik nou dat ding aankoppelen? Bij trailerbeheer misschien. Trailerbeheer. Juist. Gesloten opleggen. Gebruik hem. Oké. Okay. Hij wacht op me in Rotterdam. Nou. Dan moet ik eens even kijken, want waar staat dat ding dan?
Ik snap niet waarom ik dat ding niet kan vinden dan, hè. Dit is hem, ja trouwens. Ik denk dat hij al goed staat, namelijk. We gaan eens even kijken, jongens. Oh, ik ga verkeerd. Ik ga verkeerd, of even veranderen. Even draaien, sorry hoor. We gaan deze kant op. Dat is wel heel krap. Ik vind het echt kloot hoor, met dat ding. Ik zie hem al staan. Ik zie hem al staan, jongens. Mijn nieuwe trailer. Oh, wat mooi. Even mijn kniplicht aan. Okay. Oh my, oh my, oh my. En dan gaan we achteruit. Ja, hij is toch nog iets andere kleur, hè, maar dat maakt niet zo heel erg veel uit. We gaan even achteruit. Want we moeten hem even aanpikken. Ik wil hem even aanpikken, jongens. Maar ik zie nou mijn andere vrachtwagen zie ik nou niet meer staan. Wie is er met mijn andere vrachtwagen vandoor? Toch weer een mooie nieuwe vrachtwagen gekocht. En dan thee. Dat is hem, jongens. Dat is hem. Mijn nieuwe vrachtwagentje, jongens. Ik hoop dat jullie hem mooi vinden. Ik vind hem zelf al heel erg vet, vind ik hem. Ik ga trouwens even de zwaailamp aandoen. Zo. En dan heb je ook nog extra verlichting, denk ik. Lights. Ja, daar moet je dan ook nog weer een aparte knop voor vinden. Nou, dat kan ik nog even niet vinden hoe dat werkt. Maar dat gaan we later nog wel een keer uitvogelen hoe dat werkt. In ieder geval ben ik reuze tevreden met mijn karretje. En ja, ik vind hem prachtig. Ik ben er heel erg blij mee in ieder geval. Als ik hem misschien op L zet... Nee, dat is F, dat was dinges. Dat was ook weer het groot licht, K. Nee, dat doet hij ook niet. Nou ja, dan gaan we nog wel een keertje uitvogelen. In ieder geval, jongens, bedankt jullie voor het kijken. Dit was echt de video voor vandaag. Ik zou zeggen, jongens, vonden jullie deze video leuk? Beloon hem met een dikke duim omhoog. Abonneer op mijn kanaal voor meer. En ik spreek jullie allemaal weer bij de volgende Eurotruck Simulator. En de volgende wordt de 10e en de laatste in deze serie. Groetjes van deze kant. Bye bye. Hoi.